Hoi. Hé, wat hebben jullie hier? Kom binnen. Is Roelof er ook? Ja, die gaat nergens heen deze periode, hè? Dus, Binnen! U binnen! Hé, jongen. Jezus, wat dit nou, hé? Wat dit nou? Is dit nou echt nodig? Oei, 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 oei. Ja, ik heb een spierziekte. Klinkt heel slim, is net, hè, volle wat daar. Hij erft van mijn heid, nog bedankt heid trouwens. En, en die, net groeit mijn voetskeef. En nou ja, die moest dus eigenlijk even recht zetten. De enkel gaan ze even recht zetten. En die ging nou, ik heb mijn voet nou net meer bewegen. Hoe lang was nou revalideren, zeg maar? 6 weken plat, 6 weken loopgips. Maar eind februari, begin maart denk ik, dan hoop ik dat ik weer een beetje normaal in kan. Begin maart. Ja, het hangt een beetje van hoe gauw het gaat. En wat mist nou het meest? Rennen. Ja, Ja, dat zal maar- je net verbazen. Nee, maar dat is heel stom. Ik gewoon dat je eventjes normaal ergens heen rennen kan en vrijheid is maar. En het is Thomas de Jong. Ja. Nee, op Thomas de Jong even vaak even de kroeg in. Mooie peer collega's vaak ik. Ja, dat is gezellig. En ja, dat pilsje zit er nou sowieso niet in. Maar ik maar 12 weken lang geen alcohol, hè, dus dat is ik al een probleem. En dan, ja, je kan niet net even de kroeg in. Dus, zwier. Daar zit je dan. Ja, daar zit je dan, in je erker. Ja. Doesn't really feel like Christmas at all. Still waiting for the snow to fall. It doesn't really feel like Christmas at all. Ik denk ook, het moet iets meer zijn dan. Goeie. Ja, goeie. Ja, voor het geluid. Dat is hier? Ja, kom maar binnen, joh. Ja. Gaat zeker gezellig. Best. Those Christmas lights light up the street. Wat is dit? Wat is dit? And say to me, may all your troubles soon be gone. Oh, Christmas lights keep shining on. Is dat stil, Roelof? Ja, ik ben nog wat nerveus. Ja. Ja. Ik ben benieuwd wat er komt weer. Spanning bouwt mijn staren gewoon wat op. Ja, maar kom maar, ik weet wat ben je van plan, is de vraag. Goh, wie zou dat zijn? Ja. goeiedag. Goeiedag. Wie is dit? Dat is Roelof, hè? Ja, dat is Roelof. Ja. Nou, ik ben Count Ruwitske. Heb je goed idol? Ja. Zo is dikke mooi. Verrassing, hè? Verrassing. Is een verrassing, is het? Dan weer los. Light up the street, light up the fireworks in me. May all your troubles soon be gone. Those Christmas lights keep shining on. Ja hoor, gezellig dat jullie er allemaal zijn vanavond. Ja. Met z'n allen. Ja, ik ben gek. Ik wat is ik wil wel op bed. Nee, dit hoop je echt wat serieus. Ik weet net waar precies de regen laten hoe en wat, maar ik vind het echt briljant. Ik bedoel, hoeveel mensen is het dat ze, als ze kijkt opereren binnen, je 6 weken problemen is matten, dan even een draaiwinnetje en even een groep van je vrienden en van je collega's binnenkomen. Je kan net wel een beetje zitten, dus dat is echt toppie. Those Christmas lights keep shining on.